Ik ben alle dagen met hem voort. Die ene dag wat langere door, maar ik moet maar eerst even een loopje doen, want dan is het dag net goed. Oh, lurken, fjouwer. Jongens even, jongens. Nee, dat is net. Ik kan nooit een vijf doen, maar als je dan één keer op de fiets zit, of je begint erin, dan denk ik, oh, ik kan daar ook wel even zien. Ik kan gewoon nooit in het westen. Het kan samen verhoren. Want je bent echt een natuurman, hè? Ja, ik hou er verschrikkelijk van. Het is zo gigantisch mooi altijd. Oh, hier hadden poepen bij de kant op west. De wat? Poepen, meerkoet. Oké. Het is gewoon zwart van. En zie hier als de stront van de poepen mee. Dus dit is hun plakje waarop ze altijd... Ja, ze zullen hier het land te wijzen. Maar Joost is een poepen, ik is Merkel. Ja, het is hetzelfde. Het is hetzelfde merk. Waar zit je nou naar te zien? Nou, laten we zo'n blikje van Meitzen. Dus dat is van een visser? Dat is van een visker, ja. En dat is leeg en dat kan het voort. Flesjes water is ook zo lekker, hè? Als het leeg is, dan kan het voort. Als we een meegeklapbroeken maar dan ga ik wel in de handel. Dan lijkt gewoon een meegeklapper. Ja. De luid weer in. Wat is dat? Kunstaars. Dat vind ik een hele brood. Het is alleen het rommel net met kunstaars, daar bloed ik een heel brood achter. Want de vogels dat in de bek rijden, dan verrekken ik. Dan geen idee. Daar wordt een merkeltje of een aai net blier van. Nee. Het ligt het brood op vis, dat je pekken erin. En dat zijn hek dan rekt het. Dan zit zo'n hoes vast. En dan verhoor je ze gewoon. Als het jongste wat je thuis al je haar gewoon kunstaars. Ik zit wel eens door de gek als ik aan mijn pensioen ben, dan kan ik mijn viswinkel beginnen. He? Zo, het is weer vol. Door de heren in huis de dooien verzamelen. En dan wordt de mensen ook waarschijnlijk wat achterlaten. Je kan echt een viswinkel beginnen. Ja. Ik show je Rick een krokodil. Ja, het is gevaarlijk in de Orveen. Je hoeft net zo weten om daar te zwemmen. Maar die heb je ik voelen. Ja, ik vond ja. Die zal ik wel van boord uit werden. Nou, in de Orveen wel wat veiliger worden. Ja, dat vind ik wel. Ik geef trouwens nooit bang met in de Orveen. Gelukkig maar. Ja. Ja. Ik weet niet wie dat zijn, wat ze moeten. Ik weet het ook niet. Nou, Zodra ik een microfoon zie, zo dan. Goeiedag. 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 Wat nou, ben je bang voor us? Nee. Grapje, geintje. Maar wat zoeken jullie? Wij zijn van hier en we zorgen wat mensen doen. Zal. Wat de mensen doen? Ja. Nou, kijk, ik sta op de uitkijk om naar mijn vrouw te kijken, want die zou eventjes weggaan. Maar eventjes is soms heel lang. Dat is een relatief begrip. Ja, dat is een relatief begrip. Dus ik kijk nu gewoon even de dijk of ze er al aankomt. Waar is ze Snap heen? je? Even naar het dorp. Even iets wegbrengen. Niks bijzonders. Waar kom je bij? Ja, waar kom ik weg? Uit Assen. En ja, dit gebied dat heb ik ontdekt toen ik een jaar of 16 was. Toen werkte ik bij een firma, toen reisden we hier veel rond.
En toen vond ik het altijd een prachtig gebied, dit. Toen dacht ik van als ik later groot ben, zoiets. Nou ja, goed. En nou ja, nu wonen we hier. En hoe lang ben je dan? 8 jaar. Ik vind het niet bepaald mooi, maar waarom vielen we daar nou op? Dit huis heeft namelijk 6 kamers. Vroeger was ik organist en nu nog. En ik val nog regelmatig in Stiens en hier in de omliggende dorpen. En een muziekkamer heb ik nooit gehad. Dus toen we dat... Ben ik Rutte trekker? Kijk, en zij maken veel kabaal, maar ik kan ook veel kabaal maken. Maar ja, oké. Kabaal met Jo van Haar. Ja, maar het aardige is van... Hier hebben mensen vaak last van dat vele kabaal. En van mij hebben ze nooit last. Dus dat is het verschil. Maar die muziekkamer, dat is een... ja, dat was altijd al een soort wens. Van als je in een gewone wijk woont... dan kun je het eigenlijk niet doen. Dan moet je een kamer isoleren. Maar als je in een rijtjeswoning woont, dan heb je altijd last van je buur. Of niet last, maar buurvrouw of buurman vindt Bach niet mooi. Of Mozart niet mooi, of Beethoven niet mooi. Ja, dan moet je andere wegen gaan kiezen. Dus vandaar dat dit huis, ik zeg altijd, het is een prachtig werkhuis dit. Prachtig werkhuis. En zo zie ik het dus ook. Meer niet, en niet meer en niet minder. Komt je vrouw er alles aan? Of? Nee, mijn vrouw komt er nog steeds niet aan. Nee. Ik ga verder met de koffie als je het goed vindt. Ja? Oké.